Ik ben ontzettend blij dat we nu weer elkaar nog weer een impuls kunnen geven om nog meer ondernemers te kunnen helpen. Want ja, ondernemerschap, dat is wel te zeker voor de economie in Aruba, maar ook in Nederland. Heel belangrijk. Nou, hartelijk dank. Hartelijk dank ook. Voor Aruba is dit heel belangrijk. Dit is een samenwerking, overeenkomst waarbij garantiefonds die bestaat in Nederland voor leningen voor midden- en kleine bedrijven. Jullie weten dat heel vaak midden- en kleine bedrijven hun verzoek voor financiering van projecten, het zij een nieuw project of de uitbreiding van een project, vaak strandt op dat de banken misschien bepaalde risico's niet willen lopen, vooral als een nieuwe venture is of ook binnen onze kleine gemeenschap speelt ook heel vaak dat nieuwe ondernemingen vaak toch het probleem hebben dat er nog geen proven ondernemerschap is. Dus dat creëert toch een uitdaging om financiering te krijgen. Maar als je een garantie hebt, is dat altijd wat gemakkelijker voor midden-kleine bedrijven. En met de toegang tot het waarborgen door de garantiefonds in Nederland voor midden-kleine bedrijven op Aruba, is hierdoor ook een belangrijke belemmering weggenomen. En dit is voor ons in de diversificatie van de economie en alle efforts die onze minister van Economische Zaken daartoe maakt, is dit een enorme steun in de rug. Dit is voor ons een heel belangrijk moment. Wij zijn erg blij met dit instrument. Zoals de premier aangaf en u ook aangaf, dit is een steun en een tool om ons bedrijfsleven verder op gang te brengen. Om diversificatie van de economie te stimuleren. En dit was echt een noodzaak. En ik denk dat dit echt hele mooie bedrijven voor de Arubaanse economie teweeg zal brengen. Dus we zijn Nederland erg dankbaar voor deze samenwerking. Dank u. Gedaan. Al fijn. Dank je. Dank je.